We staan hier voor Portos. In Portos is ook Stichting Welzijn gevestigd. Stichting Welzijn wordt echter opgeheven. Wij wilden graag weten waarom en hebben hiervoor Hans Vergeer geïnterviewd. Vorige week hebben we in de krant zien staan dat Stichting Welzijn wordt opgeheven. Kunt u ons daar wat meer over vertellen? Ja, in de krant heeft inderdaad gestaan dat per 1 januari 2015 de Stichting Welzijn zal worden opgeheven. De juridische term zal worden geliquideerd. Dat betekent dat wij dan niet meer bestaan. De bedoeling is om de tijd tot 1 januari samen met 4 andere partners, dat is Mee-Zeeland, Algemeen Maatschappelijk Werk, de GGD en de gemeente Sluis, te gaan zoeken naar een nieuwe organisatievorm om een deel van onze activiteiten en ons dienstenpakket in een nieuwe organisatie vorm te geven. De bedoeling is dan dat wij in september aanstaande al gaan starten met een nieuwe werkwijze, het buurtgericht werken. We staan hier vlakbij Portos. En Portos is het loket voor zorg, welzijn en cliëntondersteuning. Wij zijn nu bezig om te onderzoeken of we die loketfunctie ook naar de verschillende kernen van Sluis kunnen gaan onderbrengen. En omdat we nu werken met 5 verschillende partners, lijkt het toch veel handiger, maar ook aantrekkelijker om van die 5 partners gezamenlijk 1 nieuwe organisatie te maken. Wat betekent het voor de activiteiten die Stichting Welzijn uitvoert? Ja, dat is een hele goede vraag. De Stichting Welzijn is al jarenlang bekend om een hele brede en een heel rijk en gevarieerd aanbod van activiteiten. Dat gaat van de maaltijdvoorziening tot 1 juli ook de kunsteducatie. Daar zullen veranderingen in gaan plaatsvinden, maar met name de manier waarop wij het gaan aanbieden. Wij bieden erg veel activiteiten aan vanuit bijvoorbeeld de Hoekzak, maar ook vanuit de verschillende kernen. In de nabije toekomst zullen wij vooral vanuit de kernen allerlei activiteiten en diensten gaan aanbieden. Dat zijn niet alleen dan maar sociaal-culturele activiteiten, maar dat zal ook steeds meer in de teken staan van cliëntondersteuning. Dus mensen die extra ondersteuning nodig hebben, die zullen dan ook door ons benaderd worden. En wat betekent het dan voor het personeel van Stichting Welzijn? Dat is ook een heel belangrijke vraag. Op dit moment is dat niet bekend. De komende maanden zal met een aantal ketenpartners en met de gemeente Sluis intensief gesproken worden over die nieuwe organisatie. Maar ook het plaatje wat daarbij hoort van welke functies heb je dan nodig? Welke mensen hebben we nu nog in dienst en welke mensen passen dan in die nieuwe formule? Dus daar valt op dit moment nog helemaal met geen zekerheid te zeggen dat echt iedereen ook mee kan in die nieuwe organisatie. We gaan daar wel vanuit, ook ons bestuur kiest ervoor om zoveel mogelijk werkgelegenheid uiteraard overeind te houden. Maar op dit moment is er geen garantie voor te geven.